Florges Rapid Strike en als laatst. Ja. Yo, Nintendo fans. Welkom bij een gloednieuwe video waarin ik Pokémon kaarten uitpak. En vandaag hebben we weer twee mooie boxen. Namelijk deze Premium Collection Flareon V-Max box met weer super vette promo kaarten. En deze Hoopa V-box, die knallen we er ook gewoon gelijk bij. Vind je dit vet en wil je dit vaker zien? Doe een duimpje omhoog, want dan weet ik dat je dat wil. Abonneer en zet het belletje aan, want dan mis je geen enkele video. Oeh, kijk even hoe vet deze Flareon kaarten dan weer zijn. Kijk hem shinen. Ik vind het tof dat hier omheen allemaal wat donkerder is en dat Flareon zelf licht geeft. Dat vind ik heel cool detail. Hij is lekker hier bij de open haard. Heel cool. En dan hebben we hier nog de Flareon V-Max kaart. Ook een prachtige kaart. Het is een single strike kaart met een executor die hier tegen een boom aan ligt te chillen. Als ik het goed zie ligt hier ook nog een Slowpoke. Super leuk. En uiteraard doen we ze gelijk even mooi in sleeves. De Flareon V-Max kaart hebben we nu ook in een grote versie. Dus dit is ook wel echt lachen. En er zit ook weer een mooie Flareon pin bij. Er zit een Evolving Skies pakje in. Rebel Clash, Vivid Voltage en twee Fusion Strike pakjes. En uit de Hoopa V-box hebben we natuurlijk deze Hoopa V-kaart. Ik vind deze een beetje gek. Ik zie niet zo goed waar ik nou naar aan het kijken ben. Maar goed, maakt niet uit. En die hebben we ook in het groot. Misschien dat we dan beter kunnen zien wat het precies allemaal is. En in de Hoopa doos zat een Vivid Voltage pakje, Evolving Skies, Fusion Strike en nog een Fusion Strike. Laten we nu een keer beginnen met Evolving Skies. Jullie krijgen de codekaart van mij en dan hopen we op een hele mooie pool. We hebben hier een Crustle en ik zie hier al een randje jongens, dus ik ben heel benieuwd wat dit voor pakje gaat zijn. Rescue Carrier, Crystal Cave, Bergmite, Psyduck, Swabaloo. Ik wil gewoon snel door naar het laatste kaartje, want dat is een bijzondere kaart. Florges Rapid Strike en als laatst. Ja. De Relodon V. Oké, het is een V-kaart, maar ik denk dat deze maar een paar euro waard is. Want ik denk niet dat deze heel veel gespeeld wordt. Ja, deze gaat weg voor 1 euro. Niemand die dit een vette Pokémon vindt, toch? Maar hey, boeien, wel onze eerste V-kaart. Hey, we beginnen weer hetzelfde. Zou lekker zijn als we hier ook weer een mooi Evolving Skies pakje, kaartje uit hebben. We hebben een Fletchinder, shopping center, super kleurrijk. Een Slakot die aan een heuvel aan het hangen is. Petilio, Pikachu, Pumpkaboo, Rufflet, yo what up, Golduck Reverse. En als laatst, nou het kan niet altijd feest zijn. Flapple. Deze heb ik echt al heel vaak volgens mij. Dan nu Vivid Voltage. Codekaartje voor jullie. En een Fire Energy. Galvantula. Dit lijkt een beetje getekend door een kind. Maakt niet uit. Rocky Helmet. Dusclopsy. Een Chatot. Ik vind het wel een grappig Pokémon met zo'n muzieknootje op zijn hoofd. Ik vind, ja, dit is best wel leuk gedaan eigenlijk. Goed verzonnen. Joltik die aan het klo-kloen is met de elektriciteit. Dat moet je een beetje voor oppassen. Dan Cottony. Mudbray. Slugma bij de vulkaan. Execute Reverse. En als laatst, Yanmega. Volgende pakje, let's go. Stone Energy, Shuckleuckle, Cramorantel, Executle, Dynamol, Wilmertle, een Clefairyol, een Drillbuddle, een... Oeh, Zacian Reverse. Nee, dit is geen reverse. Dit is mijn allereerste Amazing Rare. Wat vet. Kijk, je ziet zo dat die kleurtjes die komen zo door het kader op de achtergrond erlangs. Kijk maar, als ik hem dichterbij houd. Dit is helemaal geen reverse. Dit is een Amazing Rare. Wat cool. Dit is de allereerste Amazing Rare die ik heb. Wat... Ja, dit vind ik super cool. Hij is op zich niet zo heel veel geld waard, maar het is gewoon echt heel leuk voor de collectie. Nice. En wat hebben we dan als laatste? Een mutsdeel. Maar deze ga ik wel even sleeven, want ik vind het echt super leuk. Nice. Dan hebben we één pakje Rebel Clash. Ja, tot nu toe gaat het best goed. We hebben best leuke pools, maar laten we nu ook nog hopen dat we één kaart van grote waarde hebben. Dat zou echt lekker zijn. We hebben nu Skyla, Electrode, oh, Voltorb. Nou, dan kunnen we gelijk even de game gaan spelen met deze twee. Niet de allerbeste Pokémon, maar hey, je moet wat, hè. Sandygast, een Vulpixie, Koffing die weer aan het puffen is, Shinx, een Lotad Reverse en als laatst... Carbonor. Maar we hebben 4 Fusion Strike pakjes. En er moet wel wat goeds in zitten. Dit codekaartje mogen jullie ook hebben. Pakje nummer 1 van de 4. Cremomatic. Skater Sparky. Een Frostmoth. Carvanha. Clamperl. Dan gaan we door naar Morpeko. Een Skarmory. Een Shelmet. Reverse is een Gorbis. Het ziet er ook wel fancy uit. En als laatst... Toxtricity. Ja, deze heb ik al best wel vaak. Het is natuurlijk een zeldzaam kaartje, maar ja, niet de beste zeldzame kaart. Maar het komt goed. Een Electric Energy. Skater Spark opnieuw. Frostmotje opnieuw. Oeh, vette Ninetales kaart. Wow, deze heb ik nog niet eerder gezien. Deze vind ik cool, man. Supermooi plaatje, vet. Dan hebben we een Galarian Corsola. Ook wel nice, vind ik leuk. Dan hier een Quillfishy. Vulpix. Nou, dan kunnen we die ook gelijk spelen. Chansey met een beetje, ja, baby art.
Galarian Zigzagoon. Oh, gelijk een andere Nytos kaart. En dat is de reverse. En als laatste hier, Latias. Oké, jongens, nog twee pakjes. Let's go. Energy. Sydney. Een cross-switcher. Croconaw. Tootle. Vullaby, die ontzettend boos kijkt. Yo, deze wil je niet aanvallen, jongen. Hier wil je geen ruzie mee zoeken. Dan hebben we hier Dewpider in zijn spinnenweb. Meowth. Onix. Reverse Gladle. En als laatst... Nee, niet Excelgor. Oké, we hebben het beste voor het laatst bewaard. Kan niet anders, dat kan niet anders, jongens. We hebben hier Luxio. Metapod. Een Persian. Een Klapbobbels. Dynamo. Zoriwa, deze vind ik ook wel vet, hoor. Een soort van The Last Airbender of zo. Shellder Rapid Strike. Caterpie. Reverse Huntail. En als laatst, de allerlaatste kaart van vandaag, is een... Starmie. Holo Rare. Ja, dit komt beter. Eigenlijk was het begin gewoon het beste met Hoopa en vooral deze Flareon kaart. Een Flareon VMAX kaart die natuurlijk onwijs tof is. Een Flareon V kaart, ja, die ook heel mooi is. Ja, en dan hadden we twee pools, maar... Die stellen allebei niet zoveel voor. In de vorige video over Pokémon kaarten heb ik een Jolteon box uitgepakt. En daarin zaten deze Jolteon V en Jolteon VMAX kaarten. Maar ook hele vette pulls. Dus als je die video wil zien, ga hem checken. Doe een duimpje omhoog voor deze sowieso. Abonneer, zet het belletje aan zodat je geen enkele video mist. En dan zie ik je gewoon bij de volgende. Mazzel!